Welkom bij Sterren.nl Backstage. We zijn vandaag niet echt backstage, maar we zijn op het concert van René Schuurmans. En we zijn eigenlijk nog niet, het is nu ongeveer 7:30 en om 9:00 komt René Schuurmans op het podium. Hier woont hij en we gaan even kijken wat hij nou doet voordat hij zijn eigen concert geeft. Dus laten we er binnen gaan. Daar komt hij aan. Het zoontje. Hi, wij komen even jouw papa en mama interviewen en jullie eigenlijk ook. Mogen we even binnenkomen? Hey, ik zal me voorstellen. Hey, ik ben Judith. Hoi Judith, ik ben Monique, de vrouw van René. De vrouw van René. Ja. De vrouw van René. En de kinderen? Dit zijn de kinderen. Jij bent het zoontje? Ja. En hoe heet je? Sascha. Sascha. En volgens mij papa, oh, papa heeft nog een zoontje en die zit daar achter de computer. Ik denk filmpjes te kijken van je vader. En jij bent de oppas voor vanavond? Ja, ik heet Ralf dus. Ralf. Oké, okay. En jullie gaan ook kijken bij papa straks? Ja. Oké, okay, en mogen jullie wel zo lang opblijven dan? Ja. De hele avond? Ja. Nou, leuk. Vinden jullie het spannend? Of vinden jullie het niet meer spannend eigenlijk als papa gaat optreden? Nee. We gaan even wachten op René tot hij naar beneden komt. Maar ja, als ik hem was, zou ik ook boven blijven zitten, want hij is natuurlijk super zenuwachtig. Maar volgens mij komt hij eraan. Hij is zijn schoenen aan het poetsen. Ja, die schoenen moeten natuurlijk blinken. Ja. Goh, maar dat hij dat zelf doet, zeg. Het zijn helemaal niet de nieuwste schoenen, maar die lopen gewoon heel erg. Ja, nou, je moet aan hebben wat je vertrouwd voelt, toch? Ben je een beetje zenuwachtig? Nee. Ik ben er helemaal klaar voor. Vanmiddag hebben we natuurlijk ook nog gerepeteerd. Dus alles staat als een huis. Maar het is nu 7:50. En om 9:00 hoef je pas te zingen, toch? Ja. Wat doe je nou nog voor 9:00? Ga je nou wachten op de klok kijken dat het 9:00 is? Nou, ik heb mijn schoenen al gepoetst, zag je net wel. Dus... Ja, er was heel even paniek, want er was er één kwijt. Dat is een verkeerd liedje, toch? En het is denk ik ongeveer 200 meter lopen tot de tent. Dus het is echt een achtertuinconcert. Met de hele familie en de oppas. Chauffeur, vrouw en René zelf natuurlijk. Die mag niet ontbreken. Spannend, hè? Helemaal als je zo naar de tent toe loopt, hè? Ja, nou, ik hoor nog geen muziek. Dus we zijn eigenlijk nog niet begonnen. Dus we zijn mooi op tijd. We hebben dadelijk eerst mijn zusje. Komt ook nog optreden. Ja, die heeft het liedje Kom dan bij me. Die is ook begonnen. Ja, trouwens, ze is al heel lang bezig. En hoe heet je zusje? Ze springt elke keer van een hak op de tak. Dan gaat ze in een band en dan zit ze weer in een triootje. En nu is ze op de solo toegegaan. En ze heeft de single. Net als jou. Ja, net als ik. En ze heeft de eerste single uit. En ik ben heel benieuwd wat het gaat doen allemaal. En hoe heet je zusje? Astrid Schuurmans. Oké, we zijn bij de tent. Oké. En wij wensen je echt heel veel succes. Dank je. Maar volgens mij heb je het niet nodig, want het komt wel goed. Kom, dikke nodden. Hoi. Succes. Nou, volgens mij is het begonnen. Ik hoor nu de zus van René, dus laten we gewoon even gaan kijken. Nou, de stemming zit er in ieder geval goed in hier. Echt gaaf dit is echt heel gaaf. Volgens mij zie ik daar Corrie Konings aan. Die mag zo, dus we gaan even kijken hoe het met haar is. Corrie, hoe is het met jou? Ja, met mij hartstikke goed. Hoe laat mag jij? Ik ga hierna. Oh, jij doet het en dan komt meteen René naar jou? Ik geloof het wel, ja. Wat ik had gezien op de lijst. Okay. En vind je het spannend? Wat heb ik? Vind je het spannend? Ja, tuurlijk. Altijd is het spannend. En vooral met zoveel mensen, hartstikke mooi. Ik zie het zusje staan van René en die komt net het podium af, dus laten we haar gewoon even het hand van het lijf vragen. Hi, ik zal me voorstellen. Hi, ik ben Judith. Astrid. Nou, we hebben jou net gezien op het podium. Hoe was het? Want er gingen 5.500 mensen gingen echt uit een dak. Ja, het viel niet tegen, want ja, het is net begonnen. Dus dan is het altijd moeilijk om de spits af te bijten. Ja. En ja, het viel niet tegen in ieder geval. Het was echt al heel gezellig hoor. Ja, nou, dus de stemming zat er goed in. Hoeveel liedjes heb je gedaan? 6. Oké, okay, en waaronder je eigen single? Ja, die heb ik 2 keer gedaan en de single die hierna komt, heb ik alvast een primeur gegeven. Oké, okay. En hoe heet die single? De single van nu heet Kom dan bij me. Ja, en de volgende single die eraan komt? Ik ga verder met mijn leven. Ik ga verder. Klinkt heel erg dramatisch. Heel dramatisch. Oké, okay, maar het is wel een leuk nummer. Ja, het is toch, ja, het is wel dramatisch en de tekst is ook dramatisch, maar het refrein is wel... Dit, zwingen, ja. Nou, goed. Nou, ik vond het in ieder geval geweldig wat je hebt gedaan. Leuke nummers en de stemming zat er goed in. Dus wij gaan verder kijken. Dankjewel. Nou, we staan hier bij René. Hij mag bijna op. Het is bijna zover. Gooi, kom snel weer. Als het klaar is, dan mag jij. Hoe voel je je nu? Over 25 minuutjes
Nou, mag je los? Gaan we beginnen? Ja, we gaan. Het gaat wel gebeuren. Maar vind je het spannend? Ja, ik vind het wel spannend. Heb je de mensen al gezien? Ja. Ik heb net een blik naar binnen geworpen. Het stroomt nog steeds van aan die kant. En van aan die kant komen er nog steeds een heleboel mensen aanlopen. Dus 1 uur is een hele mooie tijd om te beginnen. Dan hebben we iedereen binnen en dan kan het feest losbarsten. Nou, volgens mij hebben we alle artiesten wel geïnterviewd. Maar ik ben eigenlijk wel heel benieuwd naar de Mystery Guest natuurlijk. Dus weet je wat we doen? We gaan hem gewoon zoeken en we zoeken gewoon net zo lang dat we hem vinden. Maar nu gaan we even daar kijken. Hoi. Hey. Het kan een vermomming zijn, maar ik denk het niet. Dames en heren. Ja, oh. Is het klaar? Oh. Hey. Kom je nou kijken, ik sta te plasteren hier dit. Nee. Dat had ik echt niet van jou verwacht. Betrapt. Oké, we gaan verder zoeken. De visagie zit hier, maar hij zit daar niet. Ah, dat vind ik niet. Nee, trek zijn shirt uit. Wacht even, dat zag ik toch meer net. Even om het hoekje. Ja, sorry. Ik kom het hier. Dit wordt gek, hè. 28, je kunt het zo zien. Oh, sorry. We zijn weer weg. Even verder kijken. Volgens mij... Ja, hier zit hij ook niet. Of hij moet verstopt zijn onder de... Jezus, wat een kleren zo is dit, zeg. Oké, verder. Laatste kleedkamer. Ik weet niet wie erin zit, maar probeer het gewoon. Die is dicht. Ik denk dat hij hierin zit. Ik zou het eigenlijk niet weten, maar ik ben eigenlijk wel heel benieuwd. Maar ik ben bang dat hij er nog niet is. Weet je, we gaan gewoon verder zoeken. En we komen straks wel even terug. Nog een paar seconden. Het is bijna zover. Het lijkt wel nieuwjaar. Lijkt het nieuwjaar? Het lijkt wel nieuwjaar. Waarom? Nou, echt te aftellen. Oh, het aftellen. Ja. Ik dacht het vuurwerk. Ja, dat krijgen we straks ook nog. Ook nog. Snippers en confetti en cellen trouwens. Nee, CO2-kanonnen en koekjes en bellen. Dus, alles hebben we vandaag. Ja. Heel veel succes. Iedereen is er klaar voor. De band zit al. De dansers zijn er klaar voor. Kan niks meer fout gaan nu. Denk het niet. Oh, je moet van het trapje afvallen. Maar... Ja, dat zou ook nog kunnen. Maar ik hoop voor u. Ik vang je op. Jij vangt me altijd op. Hè? Precies. Nou, het komt goed. Okay. Heel veel succes. Dankjewel. En is iemand. Hij is er klaar voor. Hele goedenavond. Ik voel me goed, want het weekend staat voor de deur. Deze avond ga ik ontsnappen aan de sleur. Nog even en dan is het tijd. Waar raak ik al mijn zorgen kwijt? En vanavond met hem in een feestje bouwen in de zin in het kerstdag. Hé, wat ga jij vanavond doen? Zullen wij gaan stappen? Ik heb zin om lekker gek te doen en wat bot te trappen. Hé, wat ga jij vanavond doen? Zeg dat je met me mee het gaat. Wat zou het toch gezellig zijn? Okay. Zijn vriendjes. Abeli? Ja. Als de zon ondergaat en het neonlicht gaat aan. Ja, dan zie je de mensen weer de binnenstad in gaan. Ze gaan volledig uit de bol. Kom schip. Glazen op eens vol. Maar blijf je thuis, zal jij nooit weten wat je. En ik wil al die handen zien. Dan gaan we. Hey, wat ga jij vanavond doen? Zullen wij gaan stappen? Ik heb zin om lekker gek te doen en wat bloot te trappen. Hey, wat ga jij vanavond doen? Zeg dat je met me mee. Wat zou het toch gezellig zijn, een avond met jou. Als de muziek plots stopt met spelen, dan klinkt uit meer dan 1000 kelen. Die melodie
buiten. De watertank staat op de ruiten. Hé, wat ga jij vanavond doen? Zullen we bij gaan stappen? Ik heb zin om lekker gek te doen en wat lot te trappen. Gezellig zijn een avond met jou. Wat zou het toch gezellig zijn een avond met jou. Vanuit het niets opgedoken, Frans Duits. En ik kan natuurlijk niet laten om hem even te interviewen. Dus Frans, wat kom je doen eigenlijk? Want jij zit niet in het programma, toch? Nee, ik zit niet in het programma, maar René is een vriendje van me. Dus ik kom even kijken. Okay. En wat is jouw relatie met René? Hoe heb je hem leren kennen? René heb ik leren kennen zo'n beetje 2005. En vanaf die tijd is eigenlijk altijd goed gebleven en veel contact met elkaar. Dus ik vind het een eer dat ik vanavond uitgenodigd ben om even te komen kijken. Ja, maar je moet vanavond weer door. Het is nu zo'n beetje 21:30. Ik moet over een half uur, 3 kwartier, moet ik weer weg. Ga ik door naar een optreden in Kruisland. Maar toch even kijken, is wel helemaal geweldig. Mooi voor elkaar. Nou, hartstikke leuk dat je bent. Geniet ervan en wij gaan weer verder. Ja, veel plezier. Frans Duits. Op zo'n dag net als vandaag. Ja, op zo'n dag net als vandaag. Was een hele bijzondere dag. Maar op zo'n dag ben ik toch eigenlijk wel heel erg blij. En ik hoop jullie ook. Dat ik lach! Oké! Okay. Here we go! Ik voel me vrolijk, ik ben vrij. De zon in mijn leven, dat ben jij. Sinds dat ik bij je ben, heb ik weer zin in het leven. Ik wist niet wat me overkwam. Toen ik je zomaar tegenkwam, is er een reden voor dat wij elkaar daartoe zagen. Was het een hogere macht die ons in die nacht heeft samengebracht? Dat jij hier in mijn leven bent, je bent mijn zonneschijn, mijn lust en mijn leven. Ik voel de vlinders in mijn buik, of ik een nieuwe lente ruik. Sinds dat ik bij je ben, heb ik weer zin in het leven. Was het een hogere macht die ons in de nacht heeft samengebracht? Ik ben zo blij dat je hier bij me bent, want ik voel me zo goed hier bij jou. Ik ben blij dat ik leef, oh, het voel hoe ik zweef. In de zevende hemel, dat is waar ik ben. Ik ben blij dat ik leef. En die mensen die blij zijn met zijn leven, steken even de duim in de lucht. Hier op deze vrijdagavond, in het plaatsje Sint-Pieters-Jessel. Woo!
meneer getroffen die eindelijk met mij een liedje wil zingen. Met Van René Schumann. Welk liedje gaan we doen? Als ik haar zie. Als ik haar zie. Die ken ik. Nou, zullen we beginnen? Jij of ik? We beginnen samen. Oké. Okay. Als ik haar zie gaat de zon opeens weer schijnen. Elke keer als ik haar zie, dan slaapt mijn hart weer over. Elke dag komt zij voorbij en zie ik haar weer lopen. Met de haren in de wind en lacht ze weer naar mij. Nou, als René Schuurman ziek is, ik zou zeggen, geef je telefoonnummer, want dat gaan we regelen. Perfect. Jij zou ook een stukje hartstikke bedankt. Ja, ik was even de draad kwijt. Het was zo mooi. Sorry. Bedankt. Last on the line, no bed, night and out, press by her window. I saw the flickering shadows of love on her blind. She was my woman. I see the sea we had watched and went out of my mind. And she opened the door. She stood there laughing. I felt an arm in my hands and she laughed no more. And I got my four boys singing the country. Just could not take anymore. She left no more. Nog één keer het volle borst, daar komt ie. Just couldn't take any more. Round of applause for yourself. En daar moet op gedronken worden. Zitten we midden in het concert van René Schuurmans. Voor mij wordt het tijd om verder op zoek te gaan naar die mystery guest. Want ik ben zo benieuwd en ik wil nu echt heel graag weten wie of waar die is. Dus we gaan gewoon verder zoeken. Die zit daar, denk ik. Ik vind het heel spannend. Merk je het? Kloppen, hè? Kloppen. Hij zit hier helemaal niet. Maar hij moet hier wel ergens zitten. Oh, hallo.
Hallo. We gaan gewoon verder kijken. Hebben we er zin in, mensen? Laat de zon in je hart. Een lach, een groet, een blij gezicht. Een vogel zweven naar het licht. Oh, het lijkt zo gewoon, maar het is toch bijzonder. Een kind dat lacht en naar je zwaait. De wind die door de bomen waait. Oh, het lijkt zo gewoon, maar het is toch een wonder. Het leven gaat zo snel voorbij. Dat geldt voor jou, maar ook voor mij. Oh, laat de zon in je hart. Ze schijnt ook voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even. Okay. Oh, laat de zon in je hart. Ze schijnt ook voor duurt om maar even. Het strand, de zee, de volle maan. De hemel waar de sterren staan. Oh, het lijkt zo gewoon, maar het is toch bijzonder. En ben je soms niet goed gezind? Denk aan de glimlach van een kind. Ja, dat maakt je weer blij. Ja, dat smaakt je weer vrolijk. Tenminste, vrolijk zijn, ik ga wel eens zwaaien. Het leven gaat zo snel voorbij. Dat geldt voor jou, maar ook voor mij. Oh, laat de zon in je hart. Ze schijnt ook voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even. Ze schijnt ook voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even. Ben je niet gelukkig? Heb je soms verdriet? Nou, vanavond niet, denk ik. Denk dan aan de zon en zing dit lied. We gaan springen. Ze schijnt op voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even. Oh, laat de zon in je hart. Ze schijnt op voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even. Het is hier wel heel erg donker, maar hij staat er wel. Hallo. Hi. Ik ben Judith. En waar is Judith van? Van sterren.nl. Mogen we even u een paar vragen stellen? Dit is Judith van sterren.nl. Nou, we zijn even naar de kleedkamer gegaan, want het was daar zo'n herrie. Nou ja, wel een mooie herrie van René natuurlijk. We zijn even in de kleedkamer aangeschoven bij Litouwers, want anders kunnen we niks van verstaan. Vertel eens, hoe bereid jij je nou voor op zo'n concert? Want er gaat iets heel speciaals gebeuren vanavond. Jawel, maar wat ik doe is natuurlijk maar een kleine bijdrage aan het grote geheel. Ik ga een duetje doen met René. En daarna ga ik gewoon nog wat leuke dingen van mezelf doen. Met als doelstelling natuurlijk dat het gewoon feest moet zijn voor iedereen. Ja. En wat vindt u er nou van? Want het is natuurlijk een enorm grote tent en er zijn heel veel mensen. Wat vindt u ervan? Ja, ik vind het geweldig. Maar ik vind sowieso, dan ga ik even terug naar de oorsprong, ja. Die van de piratenfestivals. En dit is natuurlijk een uitvloeisel daarvan. En nu wordt René in het zonnetje gezet.
Ja, als je meer dan 7000 man binnen hebt, dan kun je ook in een hooi staan, weet je. Ja, maar een hooi is nog wel een stuk groter, toch? Qua aantallen mensen. En een hooi kunnen er dan tegenwoordig kunnen er dan wel 10 in. Ja. Maar, nou ja, ik heb het idee, zoals ik het allemaal gevolgd heb, dat hij... Makkelijk als je, als de tent 10.000 plaatsen had gehad, dat hij er ook uitverkocht was. Ja, dat denk ik ook maar. Ik denk dat hij heel graag een achtertuinconcert wilde. Dus dat hij daarom zo heeft gelegen. Ja, en dat vind ik ook wel leuk. En dat vind ik ook wel verstandig. Dat vind ik... nou ja, René, hartstikke wel succes toegewenst, man. En ik vind het leuk. Ik vind het een eer dat ik bij je als special guest in jouw show zit. We gaan er wat moois van maken. Doei, doei. Nou, volgens mij zijn hele mooie woorden om mee af te sluiten. Wij wensen jou ook heel veel succes straks. Volgens mij gaat het helemaal goed komen. En we gaan verder kijken naar het concert. We gaan helemaal iets anders doen. We gaan even helemaal, helemaal, totaal iets anders doen. En dan zo. We call in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Oh, why can't you see what you're doing to me? If you don't believe a word I say. We can go on together with suspicious minds, and we can build our dreams on suspicious minds. So with an old friend I know, where's my assailant? Who last still see suspicion in you? Go again, asking where I've been. You can see the tears I really cry. Whoa. We can go on together with suspicious minds, and we can build our dreams on suspicious minds. De mystery guest nu op het podium, Litouwers. Hoe ging het? Het duet? Ik vond het goed gaan. Ja. Had je het gehoord? Ja, we hebben, nou, we hebben de half. Ik heb een, we deden in ieder geval Suspicious Mind, dat hoorde ik al. Ja. Van Elvis. Maar voor mij klonk het goed. Maar ja, voor jezelf is het altijd vaak. Nee, super, anders. Super. Ik vond het hartstikke leuk en ik vind het helemaal fantastisch dat hij het wou doen. En ja, hij is nu volop bezig en de hele dag gaat eraf. Dus het, is wel een, het heeft echt heel veel meerwaarde aan mijn concert. En ik, we hebben het ook mooi geheim kunnen houden, dus het was echt een verrassing voor iedereen. Ja. Alle handjes gingen de lucht in, dus helemaal top. Nou, leuk. En het hele concert gaat ook goed, want we stemmen het goed in. We hebben net even gekeken. Toch? Ja, ik vind het wel. Geweldig. Heel groot feest. Oké. Okay. Nou, zet hem op. Leuk dat jullie gekomen zijn. Dank je. Doei. We net verloren met jouw handschrift erop. Berichten mij. Het is over. Zeg niet vaarwel. Hetgeen wat we hebben niet op, denk toch heel goed na. We hadden toch alles wat ons leven maar gerieven. Heb ik je iets misdaan, dat je nu weg wilt gaan? Blijf nog een nacht bij mij, daarna laat ik je vrij. En dan kun jij beslissen of je bij me blijft. De enige waarde.
Het zonlicht door het glas in lood op je witte jurk. Een beetje de schuur nog maar wij voor de regen schuilen. Je tekende op een raam, mijn hart met daarin een naam. Blijf nog een nacht bij mij, daarna laat ik je vrij. En dan kun jij beslissen of je bij me blijft. Je bij me blijft. Ja, je bent voor mij nog steeds de enige ware. Ja, je bent voor mij nog steeds de enige ware. Nou, ik sta hier naast de gebroeders Coach, ze zijn vernieuwd, zoals je ziet. Ja, het is nou, Gerard is niet bij. En nou, Senna Schuurmans, die gaat voortaan, als Gerard niet kan, dan gaat Senna met mij mee. Maar je kent alle liedjes, toch? Hij is niet allemaal, maar ik ben zijn grootste fan en hij is mijn grootste fan. Dus dat komt goed uit, hè? We hebben ook wel eens een keer samen op de website van sterren.nl gestaan, hè? Waren wij de foto van de dag samen, hè? Dat was heel leuk. Daar zijn we weer. Ik wil jou betoveren en jou veroveren. Ik zet vandaag mijn beste beentje voor. Ik wil met jou gelukkig zijn, want bij jou voel ik me fijn. Dans met mij de hele avond door. Deze avond duurt nog lang, weet jij hoe ik naar jou verlang? Mijn hart is helemaal van slag door jou. Want als ik naar je kijk, voel ik me als een prins zo rijk. Zoveel hou ik van jou. Okay. Dans vanavond met mij. Dat de sterren aan de hemel staan. Blijf vanavond bij mij. En als de maan dat naar ons laat, dan lig jij in mijn armen heel de nacht. De eerste keer dat ik je zag, zag ik de liefde in je lach. En toen wist ik de ware, dat ben jij. Want als ik naar je kijk, voel ik me als een prins zo rijk. Zoveel hou ik van jou. Oké, dan gaan we weer. Dans vanavond met mij, terwijl de zon weer ondergaat. Dans vanavond met mij. Totdat de sterren aan de hemel staan. Blijf vanavond bij mij. En als de maan dan naar ons laat, dan lig jij in mijn armen heel de nacht. En is het feest voorbij,
dan zeg jij tegen mij: kom, laten we dit snel weer overdoen. Dans vanavond met mij, totdat de sterren. Niels, je moet nog heel even wakker blijven, want we zijn er nog niet helemaal. Wat een energie heeft die man. Het is echt ongelooflijk. Hij gaat gewoon maar door. Hij kan gewoon haast niet stoppen. We zijn aan het einde gekomen, dus we gaan er vandoor. Tot de volgende keer en bedankt voor het kijken. Doei!